Het wil maar niet lukken de Zeeuwse afvalkilo's te laten dalen. Terwijl dat wel zou kunnen als Zeeuwen beter zouden scheiden. Een derde in onze grijze bak is nu nog gewoon GFT. En dat hoort er natuurlijk gewoon niet in. En verder in deze Zeeland nu. School blijkt verkeerd omgebouwd. En pad vertraagt ontpoldering. Goedenavond. Het doel is maximaal 100 kilo restafval per inwoner. Maar in Zeeland wordt dat bij lange na niet gehaald. Landelijk ligt het gemiddelde op 150 kilo per inwoner en in Zeeland op 200. Boosdoeners zijn de milieustraten, maar ook de restafvalbakken. Een derde in onze grijze bak is nu nog gewoon GFT. En dat hoort er natuurlijk gewoon niet in. Het lukt de Zeeuwen maar niet om de doelstelling van 100 kilo restafval per inwoner per jaar te halen. Hoewel er de afgelopen jaren best wel stappen zijn gezet, zit Zeeland nog steeds ver boven het landelijk gemiddelde van 150 kilo. Het is gewoon dat er slecht gescheiden wordt aan huis, zeg maar, dus in de kliko's. En 2, dat is gewoon dat we op de milieustraten ook nog wel een aantal slagen kunnen maken. Waarmee we dus die vangdoelstelling beter kunnen benaderen. Met die vangdoelstelling van afval naar grondstof wil men de hoeveelheid huis-aan-huis restafval uit kliko's of uit verzamelcontainers en wat op de milieustraat terechtkomt terugbrengen. Om het grootste probleem aan te pakken, namelijk GFT-afval bij het restafval, is een proef op Tolen dit jaar uitgebreid. Naast Stavenissen is nu ook Scherpenissen toegevoegd. De zwarte container, dat is eigenlijk het restafval, die gaan we minder ophalen. En tegelijkertijd gaan we de groene container voor groente, fruit en tuinafval, die gaan we vaker ophalen. Tot 1 keer per week zelfs. Voor Stavenissen zijn we gelijk gestart dit jaar met vaker groen. En ook de restafvalcontainer eens in de 6 weken. In Scherpenissen beginnen we echt direct met het groen 1 keer per week op te halen. En starten we vanaf juni met eens in de 6 weken voor het restafval. De resultaten van vorig jaar zijn in ieder geval bemoedigend. 40% meer groente, fruit en tuinafval hebben we opgehaald. 20% minder restafval. Eigenlijk hebben we gezegd, nou dat willen we dan gaan uitbreiden. Kijken of dit alleen op Stavenissen werkt. Of dat we het ook voor op andere plekken in onze gemeente kunnen doen. En Scherpenissen is dan een hele logische kern. Omdat we hier 2 hoogbouwlocaties hebben. En ook in deze kern zijn de sociale structuren vergelijkbaar. Dan de milieustraten. Daar wordt in Zeeland 2 keer zoveel afval aangeboden als in de rest van het land. We zijn aan het onderzoeken of we met een toegangscontrole een aantal dingen in beeld kunnen krijgen. Betekent dat ook dat er wellicht betaald moet gaan worden in de toekomst voor het bezoek aan de milieustraat? Eerst moeten we maar eens in beeld brengen in beeld krijgen met zo'n toegangssysteem. Waar ligt dat nu aan? We hebben natuurlijk wel een aantal vermoedens. Dat zijn onder andere bedrijfsafval en we zitten ook gewoon het afval van toeristen, wat geen inwoners zijn, die ook geen afval op de milieustraat brengen. Dat zouden wel eens 2 boosdoeners kunnen zijn in die zin. Kortom, genoeg werk dus aan de winkel. We moeten die burger, die inwoner proberen te overtuigen en blijven overtuigen van het belang van afvalscheiden. De bouw van het nieuwe schoolgebouw van basisschool De Tweemaster Chameleon in Oost-Soeburg is stilgelegd. De oorzaak is een fout bij het bouwen, waardoor het casco 180 graden gedraaid is ten opzichte van de bouwtekening. Over de nieuwbouw was jarenlang discussie en deze vertraging zorgt ervoor dat leerlingen nog langer moeten wachten op een nieuwe schoolgebouw. Nou, we willen liever naar het andere gebouw. Want als het nog langer duurt, dan zitten we al in de eerste en dat willen we niet. Jij wil nog voordat je naar de middelbare school gaat in het nieuwe gebouw? Dat zou wel fijn zijn. De fundering en het skelet van het nieuwe schoolgebouw zijn al af en zelfs het dak ligt er al op. Maar dus verkeerd om. Het schoolbestuur en de gemeente noemen de fout bizar en willen een snelle oplossing. Maar misschien nog even geduld en misschien komt het allemaal wel goed, toch? Ja, hopen we. Hopelijk. De provincie heeft vorig jaar bijna 1,3 miljoen euro uitbetaald voor faunaschades. Dat is 3 ton meer dan een jaar eerder en het hoogste uitgekeerde bedrag sinds 2012. Agrariërs kunnen een tegemoetkoming aanvragen wanneer beschermde diersoorten schade hebben veroorzaakt aan gewassen of vee. Ganzen veroorzaakten, net als het jaar ervoor, verreweg de meeste schade, gevolgd door de mees. De dieren hadden het vooral voorzien op granen en grasland. De Zeeuwse en Duitse politie vieren dat ze 25 jaar samenwerken.
Het gaat om Duitse agenten die in het hoogseizoen op Schouwen-Duiveland assisteren en Nederlandse agenten die aan het einde van het jaar op Duitse kerstmarkten helpen. En hier zijn zo viele Duitse toeristen, zo viele Duitse mensen. En wij kunnen daar heel goed ondersteuning, maar wij kunnen vertalen. En wanneer een vechtpartij is, en ik duidelijk zeg in Duits, hey, stop maar, dan werkt dat. En dat hakte er altijd wel in. En zeker ook voor die Duitse personen die dan bij ons op het bureau Renesse terechtkwamen. Dat ze dan in één keer een Duitse politieagent voor zich hadden. Scheiß mal, hè? Hier ook nog die boelen. En ook al is het in Renesse de afgelopen jaren rustiger geworden met feestende jongeren, de samenwerking blijft hoe dan ook overeind. Gaan jullie van de 25-50 maken? Ja, ik niet meer. Maar zolang moet ik niet meer werken. Maar ik hoop het wel. Het afgraven van de dijk rond de Hedwiegepolder start niet eerder dan september. Reden is de aanwezigheid van een rugstreeppad in het gebied. Het afgraven van de dijk kan nu pas beginnen als de padden een plek hebben gevonden voor hun winterslaap. En die zoeken ze pas in september. De vertraging komt de gemeente Hulst goed uit, omdat de gemeente nog een juridische procedure heeft lopen tegen het Rijk. De gemeente wil meer duidelijkheid over de mogelijke PFAS-vervuiling van de polder voordat die onder water gaat. En van een rugstreeppad naar deze broedende duif, want die houdt op zijn beurt de sloop van deze muur in Vlissingen tegen. De muur met schildering zou vandaag tegen de vlakte gaan, maar dat is even uitgesteld. Want eerst moet uitgezocht worden of de duif tot een beschermde soort hoort en dus met rust moet worden gelaten of juist niet. En dat wordt ongetwijfeld vervolgd. Met voorkeurstemmen is Kim Reiniersen uit Middelburg gekozen tot raadslid. De oud-topatleet stond op de 5e plek namens D66 en hij verwachtte niet om in de gemeenteraad te komen. Maar wellicht heeft het geholpen dat veel kiezers dachten op een vrouw te stemmen. Maar voor hen stelt Kim zich nog 1 keer voor. Dag, ik ben Kim Reiniersen en sinds deze maand zit ik in de gemeenteraad van de gemeente Middelburg. Reiniersen was in de jaren 80 een van de beste lange afstandslopers van het land. Zo won hij de marathon Eindhoven en deed hij in 1992 zelfs mee aan de Olympische Spelen in Barcelona. Dat was eigenlijk mijn laatste marathon en het was goed gegaan. Mijn doel was in de eerste helft van het veld finishen en dat was gelukt. En dan was het echt een gevoel van, nou, ik ben klaar. Het is gebeurd, het is rond. Dus ik was heel blij. Nu Reiniersen toegetreden is tot de gemeenteraad, merkt hij overeenkomsten tussen topsport en politiek bedrijven. Volgens mij moet je heel veel doorzettingsvermogen hebben in de politiek of in de gemeentepolitiek. En als het niet lukt, kop schudden, opstaan, nog een keer proberen of harder proberen. En dat is met topsport ook. Het is gewoon werken aan het doel en proberen dat te realiseren. D66 won slechts 3 zetels en Reiniersen stond op plek 5. Toch mag hij nu met voorkeur stemmen in de raad. Ik was verrast. Ik moest even gaan zitten toen ik dat telefoontje kreeg van oeps. Maar mijn vrouw zei direct van ja, het verbaast me niks. Er zijn zoveel mensen die jou kennen, je kent zoveel mensen. Maar ik ben echt vereerd en zwaar gemotiveerd door al die voorkeurstemmen. Ja. Nu hij gekozen is, wil Reiniersen zich vooral gaan inzetten voor het klimaat. Hij wil van Middelburg een nog gezondere stad maken. En dat doe je door, dat zijn dingen die bij elkaar komen. Dus klimaatadaptatie, meer groen. Maar meer groen is ook meer ruimte voor wandelen, meer ruimte voor fietsen. In ieder geval zorgen dat dat goed gefaciliteerd wordt. Ik las laatst een onderzoek waarin groene steden, dus steden waar fietsen en wandelen gestimuleerd wordt, dat de mensen daar gemiddeld gezonder zijn. Minder obesitas, minder suikerziekte, minder van dat soort dingen. Dus dat is voor mij wel een ding, daar zou ik heel graag aan werken. En dat is niet in 4 jaar, maar daar moet je wel nu mee beginnen om dat over 20 jaar voor elkaar te hebben. Dat beetje bewolking wat er vanmorgen nog hing, loste snel op, zodat het met een zwakke zuidwestenwind nog 20 graden kon worden en de schapen naar buiten konden. Vanavond en vannacht nemen wolken het weer over en valt er verspreid wat regen, maar dat trekt ook snel weer weg. Morgen is het dan opnieuw overwegend zonnig bij maxima tussen de 17 en 20 graden. En tot slot nog even dit, want vanmiddag is de muziektiendaagse gestart. De stemperiode voor de jaarlijkse Zeeuwse Top 40, waarin u kunt stemmen op uw favoriete Zeeuwse muzieknummer. Vorig jaar stond Danny Vera met Rollercoaster op nummer 1 en de stemlijst met 200 Zeeuwse nummers is te vinden op onze site en in de app.
En stemmen kan nog tot en met volgende week vrijdag. En door te stemmen maakt u ook nog kans op een rondvlucht over Zeeland. En op Hemelvaartsdag is de Zeeuwse Top 40 bij ons te horen en te zien op radio en tv. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.